Het is vroeg in de ochtend. Een roodborst zingt. Op de Noordginkel begint de dag. Het roodborstje. Zelden zijn er vogels die zo dicht bij de mens leven als het roodborstje. Werk je in de tuin? Houdt het roodborstje je in de gaten. Loop je een stukje verder, vliegt hij achter je aan. En volgens het oude kinderliedje tikt hij zelfs tegen het raam met de vraag: laat mij erin. Wat veel mensen niet weten is dat de roodborst die we in de zomer in onze tuin hebben vaak een andere is dan de roodborst in de winter. Terwijl onze zomerroodborstjes in de winter naar het zuiden trekken, nemen roodborstjes uit Scandinavië de plek in van onze vogels. Ze trekken ook zuidwaarts, maar vinden de temperatuur in ons land al warm genoeg en blijven hier om de winter door te brengen. En de naam roodborst, klopt die eigenlijk wel? Als je heel eerlijk bent, is die kleur toch eigenlijk meer oranje? Maar ja, oranjeborstje klinkt ook niet.